Cool. Vaar maar snel de bus uit. Oh, oh, oh. Vaar maar snel de bus uit. Iedereen is oké, okay, olé, olé. Iedereen is oké, okay, olé, olé. Iedereen is oké, okay. Iedereen is oké. Okay. Iedereen is oké, okay, olé, olé. Ook. Het vallen en de crematie niet. Muziek speelde de laatste latte aan zijn kist recht. Harde tikken, we dachten aan kloppen op het kisthout. Allemaal huilen, fly eten. Door de zes gaten, door het putje, de diepte van de nacht. Weggeleid. Van de gewenste, gekoesterde en begeerde. Je leidde me zo zachtjes, turend door je straten. Zo attent, dat was toch niet verkeerd? Die dag was ik er totaal niet op bedacht. Het overvloeiende, plots oplaaiende liefde. Ik ben, hoe heet ze ook alweer, uit de bundel. Als je wil weten wie ik ben, moet je me kopen. Ik zit er 4 dagen in de bus. En ik wilde eigenlijk die oeremotie even aanspreken. Dus ik dacht aan een gedicht wat ik nog had. En dat vind ik ook nog wel een beetje uit mijn hoofd. En ik dacht te voorkomen dat ik daar op moest komen. Want ik heb echt hele zere kuiten. Het heet Bananenrepliek, dus zonder de pu. Waarom de bananen krom zijn en alles wat daarmee samenhangt. Hoe ze groeien, de boom eerst geplant, bewaterd, zon, geen koude nachten. De zwaartekracht, het buigen zonder barsten. Soort, herkomst, import, export, groente, kruid of fruit. Het hele verdomde productieproces, dat vertel jij mij. En meer, zo nodig keer op keer op keer. En als je klaar bent straks, met je bananenmonoloog, wiebelend op je stoel van lawaaibomen hout, met je bananenbek van Ernie hoofd, vol van jezelf en bananenvla, als je eindelijk je kop houdt, dan vraag ik je hoe het nou precies met appels en peren zit. En jij zult zeggen dat dit niet met elkaar te vergelijken is. Met je spillebenen en je zwaaiarmen. Rabarber! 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 Hey. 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 Ik heb al wat. Dit is gewoon heel stil. Ja, ja. Hey. Ik wil mijn haar niet meer hoeven uit te leggen. Maar voor jou maak ik nu even een uitzondering. Ja, dit is kroeshaar. Het groeit uit mijn hoofd uit krulletjes. Ja, en omdat het verschillende kanten opgaat, krijgt het zijn volume. En als mijn haar los is, dan noem je het een afro. Hoe kroeshaar vol, ruikt of smaakt, weet je dat dan niet? Vreemd, ik heb toch genoeg stijl haar in mijn hamburgers gehad. Wat je? Vader, beste vriend, enige vriend. Wij zouden mooie vrouwen worden. Als we leerden alleen te praten als ons iets gevraagd werd, zouden wij mooie vrouwen worden. En als wij mooie vrouwen zouden zijn, dan zouden wij hem verlaten. Volgend jaar. Mooi jokken! Ik weet niet eens wie dat is, joh. Mijn twee lievelings. Ja, we hebben in Antwerpen. Er rolden dan joints alsof er niets gebeurd was. Er gebeurde nooit iets. Wij woonden naast de wereld, waren niet meer dan zijn zwarte hond met kanker, een vicieus gebrek aan beter. Wij kenden de grenzen blindelings. Als we te ver gingen, vloot hij ons wel terug. 300 jihad-toeristen zitten op het strand. Wat als dagen niet van los zand, maar van gras zijn? Pikkelhard. Het stadsbeeld zwijgt. Elke keer dat ik meedoe, breidt het uit op een deceptie. Maar 5 minuten voor de gouden kans juichen de buren. Hartstocht stond de deur om een kier. Niet meer. Lijm snuiven in de garage. Hoop ligt in de schappen van Praxis. En pas na Bison begreep ik je weer. Het is de bedoeling dat de dichters...